In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. De genade van onze Heer Jezus Christus, de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met u allen. Leid mijn schreden op de weg van uw woord en laat geen kwaad mij overheersen. Beste broeders en zusters, goedemiddag en van harte welkom. Het menselijke leven is geen natte vingerwerk. Wij kennen al wel vanuit onszelf een aantal normen en waarden. Ouders dragen direct al op hun kind hun normen en waarden over. Zij willen niet dat er in het gedrag van hun kind wilde groei ontstaat, want qua aanleg wordt de mens bepaald door egoïsme. Maar op de weg van God met zijn volk verfijnt God de levenswijsheden en richtlijnen die voor de mens belangrijk zijn om iets moois van het leven te maken. Zoals God het van ons vraagt en wij het van elkaar mogen verwachten. Helaas wijzen wij vaak Gods levenswijsheid af. We brengen daarmee aan onze godsverhouding en aan de onderlinge relatie schade toe. Vragen wij daarom om vergeving. Zeggen wij samen de woorden van onze schuldenbelijdenis. Ik belijd voor de almachtige God en voor u allen dat ik gezondigd heb in woorden en gedachten, in doen en laten, door mijn grote schuld. Daarom smeek ik de heilige Maria altijd maagd, alle engelen en heiligen en uw broeders en zusters voor mij te bidden tot de Heer onze God. Mogen de almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwige leven. Heer, ontferm u over ons. Christus, ontferm u over ons. Heer, ontferm u over ons. Laat ons bidden. Heer, gevormd door het onderhouden van deze 40 dagen en gevoed door uw woord, vragen wij: laat ons door een leven van matigheid u van ganser harte zijn toegewijd en eensgezind volharden in gebed tot u. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. We gaan luisteren naar het woord van God. De eerste lezing is genomen uit het boek Deuteronomium. In die dagen sprak Mozes tot het volk: luisterden Israël naar de voorschriften en bepalingen die ik u leer en handel daarnaar. Dan zult gij leven en bezit gaan nemen van het land dat de Heer, de God van uw vaderen, u schenkt. Ik heb u nu de voorschriften en bepalingen geleerd, zoals de Heer, uw God, mij heeft opgedragen. Handel ernaar in het land dat gij in bezit gaat nemen en breng ze stipt ten uitvoer, want daaruit zal voor de volken uw wijsheid en uw inzicht blijken. Als zij al deze voorschriften horen, zullen ze zeggen: dat machtige volk is wijs en verstandig. Is er soms een andere grote natie en wie hun goden zo nabij zijn, als hier onze God ons nabij is, zo vaak wij hem aanroepen?
officer in andere grote natie die zulke volmaakte voorschriften en bepalingen heeft als de wet die ik u heden geef? Wees dus op je hoede en zorg ervoor dat gij niet vergeet wat gij met eigen ogen gezien hebt. Laat dat uw leven lang niet uit je gedachten gaan en geef het door aan uw kinderen en kleinkinderen. Zo spreekt de Heer. We gaan verder met antwoord Salom met refrein. Loof nu de Heer Jeruzalem. Loof de Heer Jeruzalem. Loof nu de Heer Jeruzalem. Zion, verheerlijkt uw God. Want hij heeft uw poten stevig gegrendeld, uw zonen gezegend binnen uw muur. Loof nu de Heer Jeruzalem. Hij zendt zijn bevel uit over de aarde en aast rept zich zijn woord. De sneeuw laat hij vallen als vlokken wol en rijp strooit hij uit als as. Loof nu de Heer Jeruzalem. Hij is het die Jacob zijn woord heeft gezonden, zijn wet en geboden voor Israël. Nooit was er een volk dat hij zo heeft behandeld. Geen ander maakt hij zijn wegen bekend. Loof nu de Heer Jeruzalem. Zalig zij die het woord dat zij hoorden in hun goed en edel hart bewaren en vrucht voortbrengen door hun standvastigheid. De Heer zal bij u zijn. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matteüs. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: denkt niet dat ik gekomen ben om wet en profeten op te heffen. Ik ben niet gekomen om op te heffen, maar om de vervulling te brengen. Want voorwaar ik zeg u, eerder nog zullen hemel en aarde vergaan dan dat één jota of haaltje vergaat uit de wet, voordat alles geschied is. Wie dus één van deze voorschriften, zelfs het geringste, opheft en zo de mensen leert, zal de geringste geacht worden in het rijk der hemelen. Maar wie ze onderhoudt en leert, zal groot geacht worden in het rijk der hemelen. Woord van de Heer. Mogen door de woord van de evangelie ons zonden worden uitgewist. Goede Vader, doordring ons met de geest van Jezus en verhoor ons als wij tot u bidden. Voor alle christengelovigen, dat zij zich eerlijk en oprecht inzetten voor de verkondiging van de blijde boodschap van onze Heer Jezus Christus. Laat ons bidden. Voor ons allen, dat we ons niet laten verleiden tot een leven van oppervlakkigheid en minimalisme in het doen van het goede. Laat ons bidden. Wij bidden dat we ons richten op het levensvoorbeeld van Jezus, die voor ons de norm van ons bestaan wil zijn. Laat ons bidden. Voor de jongeren, dat zij bij de invulling van hun levensidealen de uitdaging van het evangelie mogen ontdekken. Dat zij bereid mogen zijn om de Heer een vaste plaats te geven in hun leven. Laat ons bidden. We bidden deze Eucharistie voor een bijzondere intentie. Voor een medebrochiaan die jarig is.
om Gods goede zegen over het nieuwe levensjaar, maar ook Gods zegen over alle die haar dierbaar zijn. Laat ons bidden. We bidden voor onze zieken, voor hen die te lijden hebben naar lichaam of geest, voor hen die weten dat het leven binnenkort ook eindig is, dat ze alle kunnen rekenen op goede zorg, om goede begeleiding, om liefdevolle mensen rond het ziekbed. Laat ons bidden. We bidden voor onze overledenen. Dat al onze dierbare overledenen thuis mogen zijn in de vrede en vreugde bij God. Laat ons bidden. En bidden we een moment in stilte. God, Gij roept ons allen op om te getuigen voor het evangelie. Geef ons moed om ons toe te leggen op een christelijk leven, opdat deze wereld steeds meer mag worden tot uw koninkrijk. U zij lof en eer en dank in de eeuwen der eeuwen. Amen. Amen. Mysterie van water en wijn, deel krijgen aan de goddelijkheid van Hem die ons menselijk bestaan heeft willen delen. Gezegend zijt Gij, God, Heer van al wat leeft. Uit uw milde hand hebben wij het brood ontvangen. Aan u dragen wij op de vrucht van de aarde, het werk van onze handen. Maak het voor ons tot brood van eeuwig leven. Gezegend zijt Gij, God, van alle eeuwen. Gezegend zijt Gij, God, Heer van al wat leeft. Uit uw milde hand hebben wij de beker ontvangen. Aan u dragen wij op de vrucht van de wijngaard, het werk van onze handen. Maak het voor ons tot bron van eeuwig leven. Gezegend zijt Gij, God, van alle eeuwen. Bid
Bid, broeders en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God de Almachtige Vader. Heer, aanvaard de gebeden van uw volk met de offergaven die u worden aangeboden en wil ons die uw mysterie vieren beschermen tegen alle gevaren door Christus onze Heer. De Heer zal bij u zijn. Verheft uw hart. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Heilige Vader, machtige eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken altijd en overal door Christus onze Heer. Want gij gunt uw gelovigen de vruchten jaarlijks met een zuiver hart naar het paasfeest toe te gaan. Dit is een tijd van meer toeleg op het bidden, van grotere aandacht voor de liefde tot de naaste, een tijd van grotere trouw aan de sacramenten waarin wij zijn herboren. Zo groeien wij tot de volheid der genade die gij uw kinderen hebt toegezegd. Daarom met alle engelen, machten en krachten, met allen die staan voor uw troon, loven en aanbidden wij u en zingen u toe met de woorden. Heilig, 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 Heer de God der hemelse machten, vol zijn hemel en aarde van uw heerlijkheid. Hosanna in den hoge, gezegen hij die komt in de naam des Heeren. Hosanna in den hoge. Gij zijt waarlijk heilig, onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig dan deze gaven met de dauw van uw Heilige Geest, dat zij voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus, onze Heer. Toen hij werd overgeleverd en vrijwillig zijn lijden op zich nam, nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het zijn leerlingen met deze woorden. Neemt en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij na de maaltijd ook de kelk, sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem zijn leerlingen met deze woorden. Neemt deze beker en drinkt hier allen uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonden. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van het geloof? Heer Jezus, wij verkondigen uw dood en we belijden tot gij wederkeert dat gij verrezen zijt. Zijn dood en verrijzenis indacht God, bieden wij u aan het levensbrood en de kelk van het heil. Wij danken u omdat gij ons waardig keurt om voor uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo delen wij in het lichaam en bloed van Christus en wij smeken u dat wij door de Heilige Geest worden vergaderd tot één enige kudde. Denk toch, Heer, aan uw kerk verspreid over de hele wereld, dat haar liefde volkomen wordt. Eén heilig volk met Franciscus onze paus, Gerardus onze bisschop, zijn hulpbisschop Robertus en allen die uw heilig dienstwerk verrichten. Gedenk ook onze broeders en zusters die reeds ontslapen zijn in de hoop der verrijzenis. Ja, alle gestorvenen dragen wij op aan uw zorg. Neem hen aan en laat hen verschijnen in het licht van uw gelaat. Wij vragen u, ontferm u over ons allen, opdat wij tezamen met Maagd Maria, de moeder van Christus, met de apostelen en met alle heiligen die hier eens leefden in uw welbehagen,
waardig bevonden worden het eeuwige leven delact te zijn en uw loven en eren. Door Jezus Christus, uw Zoon. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, Almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Amen. Laten we bidden tot God onze Vader met de woorden die Jezus ons gegeven heeft. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef vrede in onze dagen, dat wij, gesteund door uw barmhartigheid, vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust. Hoopvol wachten op de komst van Jezus, Messias, uw Zoon. Op van Jezus Zoon, uw rijk, en de kracht en de heerlijkheid in de eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, gij hebt aan uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Leed niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één. Gij die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede des Heren zij altijd met u. Met uw geest. Vrede en alle goeds voor u, met ons verbonden, u in de kerk aanwezig, geef elkaar een groet van vrede. Vrede van Christus. Vrede van Christus. Vrede van Christus. Vrede van Christus. Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld. Verbarm u over ons. Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld. Ontferm u over ons. Lam Gods, dat wegneemt de zonden der wereld. Geef ons de vrede. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heren. Zie hier het Lam Gods dat wegneemt de zonden der wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden.
Lichaam van Christus. Nieuwigheid aan. Hier, laat ons zijn vracht opnemen wat we met de mond hebben genuttigd. En laat de gaaf die we aan het tijdelijk leven hebben ontvangen ons voor eeuwig tot geneesmiddel zijn. Gij wijst mij de weg ten leven. Gij laat mij vreugde vinden bij u, Heer. Laat ons bidden. Heer, laat deze goddelijke maaltijd waardoor wij gevoed zijn ons heiligen en zuiveren van alle dwaling, om ons uw hemelse beloften waardig te maken, door Christus onze Heer. De Heer zij met u. Moge de almachtige God u zegenen, Vader, Zoon en Heilige Geest. Wees gegroet, Maria. De Heer is met u. Hij is gezegend onder de vrouwen. En gezegend is Jezus, de vrucht van uw schoot. Heilige Maria, moeder van God, bid voor ons zondaars, nu en in het uur van onze dood. Amen. Gaat heen en vervult uw zending als christen. Wij danken God. Thank you.